Deze komt dichterbij. Als die ene. Krak ene erachter. Het is de laatste jaren elk jaar weer prijs met de steltgluten in de Biesbos. En ook dit jaar zijn ze alweer gezien. Vanavond zag ik er twee. Nee, vier. Maar er twee kwamen wel heel dichtbij. Ze liepen met die koddige, lange, rode poten door het water en pikten het ene insect na het andere op. Ze waren duidelijk aan het fourageren. Mannetje en vrouwtje liepen door de plas, door het ondiepe water. En op een gegeven moment vlogen ze op en vlogen ze naar een ander deel van de Biesbos. Vorig jaar hebben ze hier gebroed, meerdere paardjes. Dus ik hoop dat het ook dit jaar weer het geval zal zijn. De steltgluten, die overigens op veel meer plaatsen in Nederland nu worden gezien. Dus ja, het lijkt wel alsof het klimaat zich ook vertaalt in het aantal steltgluten dat in ons land is. Want steltgluten zie je normaal gesproken in Zuid-Europa, dus in warme streken. Nou ja, wanneer er zoveel in Nederland terechtkomen, heeft dat misschien ook wel iets te zeggen over klimaatverandering. Maar goed, dat laat ik aan de deskundigen over. Dit is een steltgluut, niet te verwarren met de gewone gluut, die natuurlijk ook prachtig is om naar te kijken. Deze filmde ik in de Crezépolder. Maar anders dan de steltgluut heeft de gewone gluut. Oh, daar gaat de veldleeuwerik nog zingen. Waanzinnig mooi. Maar anders dan de steltgluut heeft de gewone gluut een kromme snavel die omhoog gewipt is. Heeft zwarte poten, zwarte snavel. En staat iets minder hoog op de poten. Of althans, ik kan beter zeggen, die steltgluut is een stuk ranker dan zijn neef, de gewone kluut.